De alweerige Jitse van der Land uit Balk steekt een soort tiert in hobby. Voordat de repetities van het koor beginnen, krijgt de privéles en thuis oefent er alle dagen sympathieën. In de vrije uren docht Jitse graag dingen die het oorbeen ook doggen. Want klassiek jongen vinden ze wel wat apart. Wat is er zo op squallen van die jongen? Nou, ja, ik heb eigenlijk een heel lange tijd heb ik het nooit saai, zeg maar. En nou heb ik een spreekbeurt gehouden, dit hier. Nou, daarvoor hier kreeg ik al een paar keer over verteld. Nou, de reacties was wij best bang voor geweest, die bleun helemaal uit. Ja. Hè? Het voel, die kwam zelfs wat meer bewondering. Ah, dan net van iedereen, maar dat bleef het altijd. Dat denk ik ook. Het klassieke werk wat je hier met die jongenskoor zag, dat is echt net populair, maar dat wordt ik net vanuit de jeugd populair maken. Men komt er nauwelijks mee in aanraking. En ik denk toch, als men, je had het zelf schenkend, als men op zo'n manier met muziek bezig is, dat daar een hele goede bagage van mij krijgt. Maar alles wat er verder natuurlijk ook omheen zit, dat daar die letterleven heel veel profijt van haar kist. Is het wel cool om te zongen in een jongenskoor? Nou, voor de meesten net. Maar ik vind het juist wel, want maar de Matthäus die is wel lekker let op bed en zo. En meestal met de busjes, meestal in de auto's en zo, dat is wel leuk, wel gezellig altijd. Dan krijg je squalreis gestart. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar de vriend mocht net bij het inzongen wezen. Nee. Waarom niet? Maar, ja. Valse beskieren niet? Ja. Ja. En de thuissituatie is toch een beetje anders dan hier in de groep, denk ik. Dan ben je onder dezelfden, die studeren hetzelfde. Ja. En dan is er even een vriendje bij. En dan is het toch even anders. Hij steekt nog wel andere hobby's? Ja, voetbal. En piano spelen, doe ik. Dus ik doe meer, zeg maar, voor 2 treden in de muziek. En voor 1 treden aan voetbal. Goeie jongens kennen ik goede voetballers wezen. Nou, dat is ook wel weer. Hoe komt dat dingst? Ja, dan kan er eigenlijk ook net zo volle fout gaan in de wedstrijd. Dus krijg zoals mijn jong, maar Matthäus bijvoorbeeld, dan mag je eigenlijk niks mis mee gaan. Zie ik voor euch in Galiläa.
Deze jongens jongen op hoog niveau en hadden een soort aardigheid aan. Maar waarom is het toch zo dreig om meer jongens te vinden? Ja, ik denk ook dat het een beetje te maken heeft met de tijdgeest. De televisie en een computer en dat soort dingen is natuurlijk veel makkelijker. Is veel consumptiever ook. En als je het dan over andere activiteiten hebt, dan is sport natuurlijk nummer 1. Voetballen voorop, denk ik, en andere takken van sport er meteen achteraan. Als je dan nog verder afdaalt in de hiërarchie van populariteit, denk ik, dan komt een fanfare of een harmonieorkest ook nog eerder aan bod. En dan nog een paar treden lager, ja, dan denken mensen, dan komt zingen nog eens. Alsof zingen iets is van, nou, dat kun je toch, of dat doe je gewoon vanzelf, of daar hoef je niks voor te doen. En wat mensen vaak vergeten, dat is dat zingen gewoon topsport is. En zeker op de manier waarop wij het doen.